Het wie een paradies voor liefhebbers van oude boeken en kaarten. De laatste tijd komen er ook heel iets vaker toeristen. Doch zet het nou mooi west. Ik ga zijn van de winkel wil ik graag voort hebben. Want ik wil wel ze staan gewoon waar mijn vrijheid wat hebben. Want een winkel is dat het boombeste. En als we dan naar de beurs, naar de markten gaan, dan mag het altijd weer thuis wezen voor de winkel. En corona had dat een beetje bewerkstelligen. Het past die te Cape. De boeken gaan in de aanbieding, maar de kaarten nemen de eigenaars mee. Schatting, 20 toeren boeken. Ja, ik denk ongeveer een 40 toeren. Ik schat zelf dat we 60 toeren boeken hebben. In het verleden hebben we meer hoor. Ik denk dat we bij 100 toeren zitten hebben. Maar we het vaste deel van de winkel heen wel aardig inkwart. En daar hebben we meer de aanschat nog uitgesteld. En ik denk dat we toen wel 100 toeren heen. De onderzoekende werking van de zaak kon volgens een gemiswerk kennen voor andere ondernemers. Als ze hier komen, dan gaan ze soms ook even naar de bakker. Of je gaat even naar de supermarkt. Of even naar de kledingwinkel. En dus dan, of de man gaat hierheen en de vrouw gaat naar de kledingwinkel. Dus je versterkt je wander altijd. Ik ben hier aan het wandelen in de omgeving en dan zie je een kaartje hangen. Een tas boeken voor €5. Nou, ik ben een boekenjunk, dus ja, dat is natuurlijk heel verleidelijk. Het is gelijk 5 mensen waar de duurzaamheidsmessing in. Zo is het gewoon. Het is een stukje gezelligheid, hè? Een beetje ontspanning. Een beetje gewoon tot rust komen soms hier. En een bakje koffie bij de tafel, even wat uitziekje en zulke soort dingen, een praatje. Dus ja, dat doet ook wat.